Ja, ontzettend blij natuurlijk. Het is ja, best wel pittig in deze tijd om les te geven. Dus ja, het is natuurlijk ontzettend leuk om ook eens een keer wat leuk nieuws te horen over wat er nog goed gaat in deze tijd. Ik gaf voor corona al eigenlijk heel interactief onderwijs. En in de coronatijd heb ik daar eigenlijk niet zo heel veel aan veranderd. Ik gebruik nu andere digitale tools. Maar verder is het eigenlijk ja, hetzelfde. Ik zoek nog steeds heel veel die interactie met de studenten. Nu op een digitale manier. Maar ja, in mijn les heb ik niet zo heel veel aangepast. Nou ja, en omdat mijn lessen heel interactief zijn, krijg ik best wel veel terugkoppeling. En zeker in het begin was ik nog heel erg aan het zoeken en leek het wel een beetje alsof ik voor een leeg gat aan het lesgeven ben. Maar door tools te gebruiken waar ik echt met studenten mee kan kijken, heb ik wel een beeld van wat ze kunnen doen en kan ik die binding ook aan ze terugkoppelen. Hè? Ik kan gewoon zeggen in mijn les van, goh, ik zie dat iedereen deze opgave lastig vindt, zullen we deze even samen doen? Of ik zie dat het een aantal studenten heel goed gaat, maar dat een paar het nog wat lastig vinden. Die krijgen dan een persoonlijk berichtje van mij. Dus op die manier kan ik wel terugkoppelen ook van ik zie wat er gebeurt in de les en daar reageer ik op. Ik zie dat iedereen de verkeerde formule gebruikt of een aantal, let er even op welke formule wil je gaan gebruiken om ze te laten zien van ja, maar ik zie je, ik begrijp je en we gaan samen verder. En dat is wat studenten ook aangeven bij mij, dat ze dat gewoon heel fijn vinden. En voor het samenwerken doen we eigenlijk hetzelfde. Dan laat ik ze in groepjes werken en samen aantekeningen maken en opdrachten uitwerken. En dan kan je dus ook heel goed in die groepjes zien hoe het gaat en dan kijk ik gewoon met ze mee. Wat ik hoop dat we voor de toekomst gaan leren is om die contacttijd die we hebben, ook als die weinig blijft, dat we die heel goed gaan inzetten. Dus dat we echt toe gaan naar een model van echt blended learning, waarbij we buiten de les heel bewust een strategie hebben van wat studenten doen met digitale middelen bijvoorbeeld. En dat we de fysieke contacttijd ook echt gebruiken om in contact te komen met studenten. Dus dat is wat ik hoop dat we hieruit leren. Aan de ene kant minder angst om digitale tools in te gaan zetten, maar aan de andere kant ook een enorme waardering voor de fysieke contacten en wat dat doet met studenten en hun motivatie.